Twee kaartjes graag voor de nieuwe film met Brad Pitt. De film met Brad Pitt? Ja. Met z'n tweetjes? Ja. Gezellig. Zitten jullie liever voor of achterin? Oh, doe maar achterin. Leuk. Hoe bedoelt u liever achterin? Wat denkt u? We zijn gewoon twee vrienden die samen naar de film willen. Is toch niet raar? Nee, dat is helemaal niet raar. Okay. Zal ik u dan maar voorin zetten? Ja, gezellig naast elkaar. Nee, doe maar niet naast elkaar, want daar is helemaal nergens voor nodig. Nee, we zitten al vaak genoeg naast elkaar. Jullie zitten vaker naast elkaar. Nee. Als ik nog eens naga, dan bedenk ik me dat wij eigenlijk opvallend weinig naast elkaar zitten. Ja, alleen als we samen naar de film gaan. Wat wij trouwens nooit doen. Behalve nu. Ja. Maar nu gaan we gewoon naar de film vanwege Brad Pitt. Vanwege het verhaal. Het verhaal. Hij bedoelt dat de films van Brad Pitt altijd een goed verhaal hebben. Ja. Dus jullie kijken vaker films van Brad Pitt? Ja, heel vaak. Nee, helemaal niet vaak. Nee. Wij hebben nog nooit eerder een film van Brad Pitt gezien. Nooit. Wij zijn gewoon heel benieuwd. Ja, we kennen hem alleen van mooie foto's. Maar gewoon foto's. Ja, het is heel simpel. Wij hebben advies gekregen om naar deze film te gaan. Heel simpel, advies van vrouwen. Mooie vrouwen met borsten. Dus vrouwen hebben jullie het advies gegeven om samen naar de film van Brad Pitt te gaan? Ja. Dat was bij de kapper. Ja. Nee, dat was helemaal niet bij de kapper. Daar hebben wij helemaal niets te zoeken. Nee, daar werken we niet meer. Wij hebben daar ook helemaal nooit gewerkt. Wij werken namelijk allebei al heel erg lang bij een... Bij een brandweer. Nee, een brandweer. Brandweer. En wij hebben laatst twee mooie vrouwen uit het vuur gered met borsten. Ja. En als bedankje hebben we twee kaartjes gekregen voor de nieuwe film van Brad Pitt. Dat was het. En niks met de kapper. Niks met de kapper. Dus jullie hebben al kaartjes? Ja. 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 We hebben wel kaartjes, maar die zijn kapot. Nat geworden in de sauna. Nee, wij helemaal niet in de sauna. Wij gaan helemaal nooit naar de sauna. Die verhalen zijn niet waar. Goed. Goed. Dus jullie willen twee nieuwe kaartjes voor de film van Brad Pitt? Ja. Nee. We willen liever naar een andere film. Met vrouwen. Dat kan. Over een half uur draait er een andere film. Met vrouwen. Nou, die willen we. Alsjeblieft. Twee kaartjes voor Gooise Vrouwen. Ha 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 ha. Waar is het? Ja, ik ben gisteren bij mijn ouders langs geweest en die hebben me verteld dat ik homo ben. Ha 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 ha.